Gerard Nooyer, jullie zijn uitstekend uit de winterstop gekomen. Hoe hebben jullie die winterstop benut? Wat hebben jullie gedaan in de winterstop? Waar heb jij de accent op gelegd? Nou ja, we hebben natuurlijk de accent gelegd. Nou, we zijn natuurlijk eerst naar Zeist gegaan, een week. Of tenminste 4-5 dagen. Een fantastisch trainingskamp gehad. En toen met iedereen gesproken. En de accenten natuurlijk duidelijk. We hebben 47 goals tegen gehad. De eerste helft van het seizoen. Heel veel. Veel te veel. En we hebben natuurlijk de accent wel neergelegd op het verdedigen. En daar hebben we ook een aantal spelers bij gehaald. Breedijk in het centrum. Brian Jans op de goal. En Thomas Kok van Willem II erbij gehaald. Als we even inzoomen op Daniel Breedijk. Wat voor functie heeft hij? Zorgt hij voor rust? Hij zegt, ik moet een beetje de ploeg op sleeptouw nemen. Wat heeft hij voor rol binnen deze ploeg? Nou ja, dat hij wel de verdeling goed neerzet. In samenwerking met Brian, maar in ieder geval en ook met middenvelds daarvoor. Maar oké, het is natuurlijk wel een leiderstype die aan goed kan verdedigen. Maar die ook communicatief heel goed is. Dat kan je gelijk merken. Hij zet iedereen goed op zijn plek. Coacht enorm veel. Dus dat kan een enorme belangrijke speler voor ons worden. Ja, want jullie allemaal langer op de korrel, begreep ik? Ja. Ja, alleen hij heeft natuurlijk wat pech gehad met zijn blessures. Speelde bij Jong Sparta hij zag natuurlijk wel dit als een stapje hoger. Voor hem denk ik, voor zijn ontwikkeling ook veel en veel beter. Ben je dan ook nu tevreden met hoe het team staat? Met het aantal spelers, met de vorm van de selectie, zeg maar? Nou ja, als je 6 punten hebt na 2 wedstrijden en 5 goals voor, 0 tegen, dan mag je tevreden zijn. En niet de makkelijkste. Jong Utrecht was zeker, sowieso niet makkelijk, hè, want die weet nooit met wie ze spelen. En Fortuna was natuurlijk een uitstekende wedstrijd. Alleen er komt altijd een volgende wedstrijd. Als je die wint, ja, dan heb je echt bonuspunten tegen Fortuna gehad. Win je die niet, ja, dan is het een gewone wedstrijd die je tegen een koploper hebt gewonnen. Ja, is dat zo? Want moet je dan een beetje waken voor de Hosanna-stemming of is dat weer overdreven? Nee, dat is niet overdreven. Want spelers zijn. Je hebt andere spelersgroepen, dat is overal. Als je 2 keer achter elkaar wint, en zeker tegen koplopen uit stekere staatboek, ja, dan gaat iedereen ook tegen je aanpraten dat het heel goed is. Maar we moeten gewoon met beide benen op de grond blijven staan en zorgen dat we tegen OS winnen. Dan tegen OS, wat je zegt. Wie zijn er wel bij en wie zijn er niet bij? Volgens mij iedereen erbij. Ja, iedereen is fit, hè? Zelfs Staatsie is fit. Dus ja, we hebben een fitte selectie. Dus ja, de keuze is weer heel groot. Alleen ja, we zullen niet zoveel veranderen, denk ik. Dan is het heel makkelijk om van mij te zeggen, als je van de koploper kan winnen, dan kan je van iedereen winnen. Zo'n tweede periode die dan net begonnen is. Ja, je wint de eerste wedstrijd met 3-0. Nou, dan sta je er altijd lekker in. Is dat nog iets waar je denkt, nou ja, daar willen we misschien winnen is overdreven, maar gewoon lekker meedoen? Nou ja, kijk, weet je wat het is? We moeten zorgen dat we gewoon bij de eerste 10 eindigen, want dan heb je sowieso play-offs. En dat is de eerste doelstelling. En als je dan een periodetitel kan halen, maar ja jongens, we hebben nog maar 1 wedstrijd gespeeld, hè, in de periode. Dus, en we hebben heel zware wedstrijden. We hebben OS, dan hebben we volgens mij Almere uit en Helmersport en dan Telstar. En Volendam ook nog tussendoor. Dus ja, het gaat niet makkelijk zijn. Maar oké, zo'n eerste start, het is goed voor het vertrouwen en dat merk van alles. Hè. Dus dat zie je ook in de spelersgroep. De sfeer is goed. Iedereen is. Er zullen ook een aantal spelers zijn die wat minder blij zijn om te zien dat de spelers toekomen. Maar oké, dat hou je altijd. Het is alleen maar goed voor de concurrentie. En valt er iemand weg, dan kunnen we gelijk iemand inzetten die ook op die plek kan spelen. Dus als je kijkt naar het totale plaatje, is het uitstekend. Ja, je bent gewoon tevreden. Er hoeft voor jou ook niemand meer bij deze transferperiode. Nou ja, we zijn altijd wel aan het kijken. Want ik vind dat we wel met een linksback zijn we aan het kijken of dat optie is. Voorin zijn we ook natuurlijk dun bezaaid. Zeker aan de zijkant ook. Als je kijkt links voor links. Maar oké, dat is aan de club zelf. En wij blijven altijd alert. Het moet wel kunnen, hè, binnen het budget. Als het niet zo is, dan doen we het gewoon met deze groep. Ook heel duidelijk. Dus, maar als ik begrijp, het is dan een beetje voor de breedte. Zou je dan iemand nog willen halen? Nou ja, voor de breedte. Kijk, als je kijkt voorin, Lima is natuurlijk weg. Dan hebben we natuurlijk alleen maar Robert en Kalkan. Ja, dat is natuurlijk heel weinig. Maar oké, nogmaals, we hebben een budget bij Dordrecht en daar moeten we ook binnen blijven. En daar zijn we met z'n allen van overtuigd van dat we ook met deze groep nog wel een stap kunnen maken.